komen van de bruiloft van de Janus. Ik ben getuige bij het huwelijk geweest. Ja, zie je, dat getuige beste manen, dat vervouwen nou voor mij het hele feest. Maar vrouw, het laat heb ik daarmee misdreven. Had daarvan vroeger toch een woordje maar gerept. Ik geloof dat Janus jou nooit zal vergeven, dat jij vandaag hem aan zo'n vrouw geholpen hebt. Nou, met een vrouw, dat zal ons paard niet lopen hoor. Zo waarom niet? Nou, ik voor mij, ik ben van water 15. Ja, zo zijn jullie mannen. Je kijkt alleen van buiten. Maar wil ik niet wat zeggen? Nou, ze durft hier niet. Ze zit van binnen vol venijn. Oh, dat is niks, Pet. Dan moeten we maar wat wonderolie innemen of urbanus spullen. Dat heb je aarde. Zeg maar, dat heb je gezien in het stierwit wassen. Heb je mij ooit in het stierwit gezien? Jazeker, Pet. Zo, wanneer dan? Nou, Nou, wanneer dan? nou, ik heb er ook al iets Nou, voor. wanneer zeg op dan? Jij, of je een nachtje polik in de hand. Zit je erin, Bees? Oh, die naam. En we leven vandaag voor de Jo en Fred. En we hebben de blommetjes buiten gezet, en we hebben de blommetjes buiten gezet. Wat een plezier heeft de mens op zo'n week. We zijn met Janus de bruiloft geweest. Die vader van de bruid zou mij niet lijken. Terwijl je het gehoord is aanspreker gepakt. Maar ik keer ook dat me aan te kijken. Ik was nou helemaal niks op mijn gemak. Maar kijk, dat zei die vent toch toen we gingen heen. Die aanspreken met jou verstond er heus niks van. Ach maar, ik stond te beven op mijn benen. Hij zei, ik hoop dat ik gauw wat aan jou verdienen kan. Heb je dat gezegd, Bert? Dat heb hij gezegd. En wil ik jou dan eens wat zeggen? Nou, Die vent die krijgt een conditie niet. vast niet hoor. Ik laat me veel liever helemaal niet begraven dan door die keel. Ja, ik geloof dat hij lekker vet was. Nou, dat weet ik ook zeker wel, hè. Want als er iemand kwam om het bruidspaar te filosoferen en hij deed open, dan zei hij zelf dus, u wilt zeker de overledene nog eens zien. Ach, wil ik iets wat zeggen? De hele familie van de bruid was niet zo goed. De hij en ook de moeder. Die zat de hele avond maar op te snijden over de mooie meubeltjes van de dochter. En dan moet je weten, zoals ik het weet, allemaal op krediet. Nee, wij poffen toch maar niet, hè? Maar we zijn nog maar gelukkig, hè. Nou, wij poffen soms ook wel eens. Zo poppen wij je al weten. Wanneer dan? Winters, dikke stuintjes, stik je erin, Beer. Oh, die manen. En we leven vandaag voor de jong en Fred. Maar we hebben de blommetjes buiten gezet, we hebben de blommetjes buiten gezet. Wat een plezier heeft de mens op zo'n feest. We zijn met Janus de bruiloft geweest.